Goedenavond, dames en heren. Dit is de 4e aflevering van Venray Kiest 2014. En de laatste aflevering waarin 2 lijsttrekkers van politieke partijen bij mij aan tafel zitten. Vorige week hadden we hier Daan Jansen van D66 en Henk Bisschops van de PvdA. Vandaag zijn hier Martin Leenders van Samenwerking Venray. En we hebben Tino Zandbergen van Inventief. En dat zijn 2 lokale partijen. Ik begin met meneer Zandbergen. U bent de afgelopen jaren een eenmansfractie geweest in de Venrayse gemeenteraad. Is dat een eenzaam bestaan? Nee, helemaal niet. Wel in de raad in die zin, je zit daar alleen. Maar als je de politieke zaken voorbij ziet komen, dan kijk je toch waar je eventueel aan kunt sluiten. En waar je samen dan eventueel je doel zou kunnen bereiken. Met andere partijen bedoelt u? Je moet het met andere partijen moet je dan toch samen doen. Ja. Dus nee, helemaal niet eenzaam. Bovendien hadden wij een goede steunfractie, dus je wordt natuurlijk vooraf goed gesouffleerd. Toch heeft u een aardige stunt uitgehaald de afgelopen week of 3-4 geleden. Heeft u een nieuwe partijgenoot verwelkomd. Iemand die van de PvdA komt. Ahmed Kocigit. Dat is iemand die heel veel stemmen trekt de afgelopen jaren. Die vaak met voorkeurstemmen in de gemeenteraad wordt gekozen. Dat lijkt een slimme opzet, want dan heeft u meer stemmen en dan bent u niet meer alleen straks. Laat ik die vraag nog niet verwacht hebben. Maar goed, ik zal er een keurig antwoord op geven. En daar is ook helemaal niets mis mee. Iedereen kan lid worden van Inventief. Zo ook iedereen lid kan worden, denk ik, van mijn geachte confrater aan de overkant van Samenwerking. Zeker. En als dus in dit geval een lid van de Partij van de Arbeid en lid van de gemeenteraad zich niet meer thuis voelt binnen de lokale Partij van de Arbeid, niet thuis voelt binnen de partijlijn die dus naar Den Haag ook van de Partij van de Arbeid valt, en die meldt zich aan bij ons en zegt van ik voel meer voor de lokale politiek, dan zeggen wij natuurlijk van je kunt je aansluiten, de ledenvergadering maakt uiteindelijk uit of die op de kieslijst komt, zegt zo. Maar bovendien, mijn confrater aan de overkant is vroeger een paar jaar geleden ook overgestapt van het CDA naar Samenwerking, dus is er nieuws onder de zon? Nee. Maar u mikt wel op 2 zetels in de gemeenteraad, neem ik aan. Nou, als kan wel een paar meer, maar ook, dat hadden we ook doen en die mikken we ook zonder deze aanvulling van Ahmed. Ja. Martin Leenders, uw partij zat afgelopen jaren in de coalitie, samen met PvdA en CDA hier in Venray. Op welke prestatie bent u nou het meest trots? Ik ben het meest trots op de prestatie rondom de renovatie van het gemeentehuis. Daar hebben we als Venrayse gemeenschap heel wat miljoenen voor op tafel moeten leggen. Als je kijkt naar de prestatie van met name ook de wethouder van Samenwerking Venray, zijn we ruim binnen het budget gebleven voor de renovatie van het gemeentehuis. En daar ben ik eigenlijk apetrots op. Ja. Is er ook iets wat u met de wijsheid achteraf anders gedaan had willen hebben? Achteraf kijken is altijd heel makkelijk. Daarom vraag ik het ook. Dat klopt. Maar hoe ver is het als je achteraf mag beoordelen wat je hebt gedaan? Het gaat erom dat je een keuze maakt. Ja. Moet je met alle informatie die je op dat moment hebt, moet je een keuze maken en moet je jezelf in de spiegel kunnen aankijken. En dat is de politiek waar ik voor sta, waar mijn partij voor staat. En zijn er ook wel dingen waarvan u zegt dat hadden we misschien beter kunnen doen dan? Niet beter, zijn wel dingen die ik anders had gewild. En dan hebben ze bijvoorbeeld van als het gaat om een discussie rondom de kerntaken. Die hebben wij aangezwengeld. Daar hebben we op enig moment ook steun gekregen van Inventief. Wat zijn kerntaken? Kerntaken, dat zijn die zaken binnen de gemeente die je als gemeentelijke overheid verplicht moet doen. En als je weet wat je verplicht moet doen en je hebt nog geld over, dan kun je daarna ook geld uitgeven aan hele leuke dingen. Achteraf gezien hadden we misschien de kerntakendiscussie mee moeten nemen bij de coalitieonderhandelingen. Dat is iets voor de volgende keer wellicht? Dat is iets voor de volgende keer. En daar waar wij weer aan tafel mogen schuiven bij de coalitieonderhandelingen, zullen wij dat punt zeker in gaan brengen. Juist. Ik wil het met u hebben over wat er gebeurt na de gemeenteraadsverkiezingen. Dan wordt er weer een nieuwe coalitie gevormd. Stel dat uw partij daarin komt, vraag ik aan u beiden. Wat is dan het eerste wat er in Venray moet veranderen? Meneer Zandbergen. Ja. Vraag voor mij. Nou, als je ons verkiezingsprogramma leest, is dat wat dat betreft klip en klaar. Kijk, bovenaan staat het gratis parkeren. En wat bedoelen wij daar nu mee? We hebben jarenlang, wordt hier gezegd, ja maar het parkeren levert ten behoeve van de gemeentekas niets op. Het kost geld, de inkomsten en vervolgens is het budgetair neutraal. Als je dus ziet hoeveel klachten over dat betaald parkeren komen en hoe je dus ook ziet dat dus de ondernemers daar toch min of meer door
gekoupeerd worden. En in de omliggende gemeente is het totaal anders. En niet alleen hier, maar hier landelijk zie je allemaal dit soort tendensen. Dan kun je toch afvragen of we op de goede manier dus bezig zijn. Dus met andere woorden, wij gaan kijken hoe we dus in het kader van het betaald parkeren, hoe we daar toch stappen kunnen maken om dat in ieder geval terug te ploegen. En dan beginnen we, en wat dat betreft hebben wij inmiddels, en daar zijn we zeer trots op, want we zijn al voor de kerst daarmee begonnen, dat als je dus nu de krant erop naslaat, iedere politieke partij, dus na ons de andere 7, die zeggen nou, daar willen we ook wel over na gaan denken, daar willen we ook wel iets mee. Dus blijkbaar zien we dat nou niet zo verkeerd. Samenwerking Venray, wat gaan jullie straks anders doen als je in de coalitie zou komen? Wat wij anders gaan doen is anders inzetten op handhaving. En dan heb ik niet op handhaving bijvoorbeeld betaald parkeren. Iemand die 2 minuten te lang geparkeerd staat zonder kaartje of waar de tijd van verstreken is. Om daar onmiddellijk een bon onder de ruitenwisser te stoppen. Dat gebeurt wel. Maar dat gebeurt wel. Maar dat is niet de handhaving waar wij prioriteit aan willen geven. Dan heb ik het over de handhaving van de ergernis top 10. Onder andere het afvaldumpen. Daar moet nu echt eens een keer een einde aan komen. En dat betekent handhaven en ook hoog beboeten. Daar gaan wij voor ons sterk voor maken. Hoe doe je dat de handhaven van het afvaldumpen? Want dat is erg lastig, toch? Dat lijkt erg lastig, maar we hebben natuurlijk nog altijd die boa's rondlopen. En wat mij betreft is er niks op tegen dat we die mensen in een auto zetten en laten toekijken waar er afval gedumpt wordt. Dat zijn buitengewone opsporingsambtenaren? Buitengewone opsporingsambtenaren, inderdaad. Die je natuurlijk prima kunt laten posten bij die plaatsen waar die afvaldump plaatsvinden. Dat is bijvoorbeeld bij de inzamelplekken, bij onze wijkcentra en supermarkten. Ja, maar dan zijn we er niet, met alle respect. Ik race nou wel eens op mijn racefietsje door Venray Dreven. En als ik zie wat er ook in de bossen langs de kant van de weg, wat daar allemaal gedumpt wordt. Dus als je dan alleen je boa's inzet, dus alleen in het centrum en bij de winkelcentra, nou dan moet je eens een keer met mij mee fietsen wat je er allemaal nog aantreft. En dat is natuurlijk ook een groot probleem. Ik hoef wat dat betreft niet met u mee te fietsen, want ook ik zie dat. Maar laten we dan eens beginnen bij die plaatsen waar het volgens mij voor de hand ligt en waar het heel makkelijk op te sporen is. Om daar eens te beginnen met handhaving. Is dat een goed idee? Ja, uitstekend. Wat dat betreft kunnen we op dat onderdeel elkaar vinden. Ja. Wat is uw mening over betaald parkeren, waar meneer Zandberg het net over had en waar hij echt iets aan wil doen? Betaald parkeren. Hij zegt dat de 7 andere partijen er ook iets aan willen doen. Hoe is dat bij jullie? Wij hebben ervan gezegd, we willen daar graag een onderzoek naar hebben, naar de afschaffing van het betaald parkeren. We hebben natuurlijk in het verleden investeringen gedaan in het betaald parkeren, onder andere een parkeergarage gebouwd. Daar moet je wel verantwoord mee om kunnen gaan. Dus we willen graag een onderzoek hebben van hoe zou je dan kunnen komen tot het afschaffen van betaald parkeren. En als dat verantwoord kan, met de juiste afschrijvingsmethodiek, dan zijn we daar een warm voorstander van. Maar u zegt niet op voorhand, zoals zij wel zeggen, de eerste 2 uur moeten gratis zijn. Ik geloof dat jullie dat zeggen. Daar gaan wij in principe voor. Ja, natuurlijk. En dat zal ook geld kosten. Maar een gemeentehuis heeft ook 20, 30 miljoen gekost, hoe je dat wendt of keert. Dus daar waar je geld dus uit moet geven, dan wel minder inkomsten krijgt, zul je na moeten denken, hoe ga je dat dan compenseren? Nou, kijk, ik wil een best voorbeeld noemen. De aard die beeft boven in Loppersum, in Slochteren. Er is geen geld om die huizen op te knappen. En wat gebeurt er in één keer? We zitten net voor de verkiezingen en de portemonnee die wordt getrokken in Den Haag. En daar is in één keer geld voor. Met andere woorden, we moeten daar niet te moeilijk over doen. Het kost allemaal geld. We moeten kijken hoe we het op kunnen lossen. Ten slotte zijn de deficieten van de verloren jaren toch ook in één keer betaald. De verliezen. Waar een wil is, de deficit is een verlies. Hè? Dus waar een wil is een weg. Ja. We zijn natuurlijk over die eerste 2 uur waar zij het over hebben, dat betaald parkeren. Daar wilde ik Vindt u dat een goed idee? Op reageren. Nee, dat vind ik op voorhand nog niet meteen een goed idee. Maar parkeren moet op dit moment wel kostendekkend zijn. En dat betekent als je de eerste 2 uur gratis maakt, dat de uren na die 2 uur wel heel duur gaan worden. En vandaar dat jullie eerst een onderzoek willen. Vandaar dat wij eerst een onderzoek willen. Maar willen. dan weet de kiezer als je op 19 maart in het stembusje staat niet wat jullie ervan vinden. Dat als wij verantwoord het betaald parkeren kunnen afschaffen, dan zijn we daar een voorstander van. Maar de kostendekkerheid heeft er ook te maken waar je aan de inkomstenkant van de uitgavenkant eventueel moet gaan strepen, moet gaan bezuinigen. We hebben nog steeds die parkeerplaatsen nodig met elkaar. Je kunt wel zeggen, ik maak het 2 uur gratis, maar je hebt nog steeds hetzelfde onderhoud en diezelfde parkeerplaats. Je moet nog steeds zorgen voor het aanleggen van die parkeerplaatsen. En dat betekent als ik de kosten die nu in het parkeertarief verrekend zijn, als ik diezelfde kosten wil binnenhalen en ik doe dat niet in de eerste 2 uur, zal ik het vervolgens in alle uren na die eerste 2 uur moeten gaan stoppen. Dus dat betekent dat het na 2 uren bijna onbetaalbaar wordt om er vanuit te parkeren. Nou, daar ben ik helemaal niet met u eens, want ik heb net proberen uit te leggen waar een wil is in de weg. En dat kost allemaal geld, dan moet je je prioriteit ergens anders leggen. En in die zin, je hebt het net zelf aangegeven, ben ik het wel met u eens. Laten we dan eens kijken naar de kerntakendiscussie, hoe we daar met elkaar mee omgaan. Want kerntaken kosten, die moet je doen, maar andere zaken die we niet moeten doen kosten geld. En misschien kun je daar oplossingen vinden om een financiële gat te dekken. Kortom, er zijn meer wegen die naar Rome lopen. Dan zijn we het alvast eens over de kerntaken. Voor betaald parkeren zeggen wij doen onderzoek, dus volgens mij komen we daar dan wel uit met elkaar. Juist. We gaan even naar de verschillen. U bent allebei een lokale politieke partij.
Wat is volgens u, meneer Zandbergen, het grote verschil tussen inventief en samenwerking Venray? Nou, ik heb daar nog eens even de geschiedenis van samenwerking op nageslagen. En wie schetst mijn verbazing als ik dus in 1970 lees, openheid, transparantie, geen achterkamertjes, politiek en meer van dat soort zaken, die komen daar nadrukkelijk naar voren. En wij hebben altijd gezegd, je moet de openheid en de transparantie hebben. Je moet de vertrouwelijkheid, wat je dus hebt aan het stuk. Ik wil een voorbeeld noemen. Volgende week dinsdag komt bijvoorbeeld het kunstencentrum aan de orde. Daar mag je dus, in de stukken die we gelezen hebben, daar mag je niet uit citeren. Op basis van een stuk vertrouwelijkheid. Nou, het stuk kennen we. Dan vragen wij ons af, waarom of is dat dus vertrouwelijk? Doet het in alle openheid en transparantie. En daarmee verschillen wij wel natuurlijk van mening met samenwerking. Want die houdt daar toch wat meer vertrouwelijkheid en wat andere beslotenheid op na, in tegenstelling tot 1970. Volgens mij was u degene die mij steunde toen ik een pleidooi gehouden heb om dat onderdeel kunstencentrum in vertrouwelijkheid met elkaar te bespreken. Volgens mij was u degene die mij daarin gesteund heeft. Ja, maar nu ga je we komen natuurlijk in dat kunstencentrum, als u het daarover heeft, als raadsleden met een geweldig dilemma te maken. We mogen het namelijk niet hebben over de inhoud van het dossier, namelijk over het bedrijfsplan wat er ligt. En mij wordt gevraagd een oordeel te geven over het bedrijfsplan. Dat betekent dat ik in alle transparantie aan mijn kiezer nooit uit kan leggen waarom ik gekozen heb of ik voor of tegen het bedrijfsplan ben. Maar dat maakt het heel lastig. Maar daar verschillen we ook niet over van mening. Alleen, als je dat in vertrouwelijkheid dus bespreekt, dan heb je alle in- en outs wel in het hele verhaal om eventueel straks in de openbaarheid dus mee te nemen. Maar nu mag je er helemaal niets over vertellen, dus in die zin, maar nu gaat het hele kunstencentrum-debat al bij wijze van spreken naar voren halen. Het gaat om openheid, de transparantie. De burger is niet gek, je kunt de burger best wat dat betreft ook vragen hoe men ermee omgaat. Een referendum. Dat is natuurlijk een zwaar woord, dat snap ik natuurlijk ook wel. Maar als je dus bij wijze van spreken de Schouwburg wilt verbouwen en die zou 10 miljoen kosten, ik noem maar een dwarsstraat, dan kun je voor die 10 miljoen geen andere dingen doen. En dan zou je best de burgers kunnen vragen, keurig uitleggen, is u die 10 miljoen dat waard, maar dan moeten we dat en dat eventueel laten, of we moeten de OZB weer opplussen. Kortom, daar laat de burger maar zijn oordeel over vellen. Dat kan, in de openheid, transparantie. Juist, ik wil nog even naar het onderwerp intensieve veehouderij. Wat vinden jullie daar als samenwerking Venray van? Gaat dat goed of moeten daar dingen veranderen? Daar kan ik heel kort over zijn, dat gaat wat mij betreft goed. Ja? Ja. Gewoon zo laten? Dat mag wat ons betreft zo blijven. Inventief? Nou, wij steken daar toch de waarschuwende vinger bij op. Brabant heeft wat dat betreft voor de intensieve veehouderij de zaak redelijk op slot gegooid. Dat is ook bekend. Dus je moet je hart vasthouden. Dus daar waar dus de Brabantse boeren het niet meer kunnen, misschien rukken die op naar Limburg. En als wij alle deuren openzetten, dan kun je afvragen of we daar goed mee bezig zijn. Kijk, de gemeente Venray die heeft die wet op 3 paarden. Dat is toerisme, dat is de agro en daarnaast nog eens een keer de logistiek en wat iets meer zei. Ja, je kunt niet met die omvang die wij hebben, kun je niet op 3 paarden wedden. Dus met andere woorden, daar waar je naar de intensieve veehouderij gaat, kun je best gaan vragen of er inderdaad niet een onsje minder moet. Dan wel dat je zegt, nou, we zetten de rem er ook maar een beetje op. Want het is prima vol, het is goed groen hier en laat het zo blijven. Venray neemt te veel hooi op de vork, zegt meneer Zandbergen. Nee, daar ben ik het niet mee eens als het gaat om de veehouderij. Nee, maar hij noemde ook nog 2 andere onderwerpen. Dus het toerisme en de logistiek en de intensieve veehouderij, dat is wat veel van het goede is. Dat kan wat ons betreft prima samen. En dat zie je ook op dit moment in Venray. We kunnen inzetten op die 3 pijlers. En dat moeten we ook vooral zo blijven doen, want het gaat ook om de diversiteit aan werkgelegenheid die we moeten kunnen aanbieden. Maar daar fietsen we nog een keer samen rond. Heel graag. En dan gaan we eens kijken hoe het dan inderdaad, laat ik het dan simpel zeggen, op bepaalde momenten toch niet al te plezierig fietsen is in het Venrayse buitengebied vanwege de stangen waar die smeer zijn. En dan moet je wel wat doen. Kortom, dat zijn conflicterende situaties. Er zijn mensen die daar anders over denken. Stank is wat dat betreft natuurlijk heel subjectief. Wat de ene vindt stinken, Stank is heel subjectief, zegt u? Ja, wat de ene vindt stinken, kan de andere best lekker vinden ruiken. Dat is waar. En ik wil heel graag met u in het buitengebied gaan fietsen. Je kunt natuurlijk ook in het buitengebied gaan kijken naar de combinaties zelfs van de vrijkomende agrarische bebouwing. Of je daar iets rondom toerisme en recreatie mee gaat kunnen. Oké, wij gaan naar de afsluitende vraag. Straks zijn die verkiezingen. Stel, u komt allebei in de coalitie. Ik vraag het eerst aan u, meneer Zandbergen. Wie is of zijn uw gedroomde partners dan? Ja, dromen zijn vaak bedrog, hè? Dat is ook een bekend gegeven. Maar als je de politieke programma's naast elkaar legt, dan kun je daar denk ik toch in zijn algemeenheid wel een bepaald gemiddelde uit vinden. Ja, noem eens namen. Wat belieft? En welke partijen wilt u er graag bij Nee, hebben? laat nou eens eerst op 19 maart de kiezer, laat die nou eens eerst spreken. Dan zie je dus de verhoudingen tussen de verschillende partijen. Die weet je dan. En als je dat dan hebt, dan ga je kijken met welke partijen eventueel dus
inderdaad iets zou kunnen maken. En heb je dat eens met elkaar bedacht, dan ga je nog eens een keer kijken vanuit de inhoud wie je daar eventueel als wethouders bij gaat zetten. Dus kortom, ja, ik kan u op dit moment niet vertellen hoe die verkiezingsuitslag is. Ook niet met wie u in bed wil stappen straks. Nee, en wat dat betreft moet er ook heel duidelijk in zijn wanneer je dus als eenmanspartij, wat wij zeker niet meer zijn, maar stel een andere die komt misschien met 1 zetel terug. Ja, dan heb je in een coalitie ook niks te zoeken. Dan kun je hooguit nog eens een keer gedogen. Samenwerking, met wie willen jullie graag samen? Maar verder met de PvdA en CDA? Wat anders zeggen. U vroeg straks het grote verschil tussen samenwerking en inventief. Ik denk dat de beantwoording van meneer Zandberg nu duidelijk maakt wat het inventief is. Heel veel woorden om uiteindelijk te komen tot een antwoord. En misschien nog niet eens een heel handig antwoord daarin te geven. Heel duidelijk. Ik zeg heel eerlijk, ik heb de afgelopen 4 jaar fantastisch samengewerkt met CDA en Partij van de Arbeid. En wat ons betreft zouden we met die partijen verder kunnen. Maar iedere andere coalitie is ook mogelijk. Wij sluiten geen enkele partij daarin uit. Ook de partij van meneer Zandbergen niet. Maar dat is natuurlijk aan duidelijk. Als je stemt Laat die kiezer eerst maar beslissen op 19 maart. Maar als je en die geeft van een opdracht mee wie met wie zou moeten gaan samenwerken. Dat is duidelijk. Maar als je stemt op samenwerking, is nu ook duidelijk, dan neem je het CDA en de Partij van de Arbeid erbij mee. Dat hebt u mij niet horen zeggen. Ik dank u allebei voor het gesprek. Aanstaande zaterdag, dames en heren, dan is de afsluiting van deze reeks debatten. En dat doen we dan met een groot verkiezingsdebat in de Witte Hoeve. Dat kunt u dan zien, dat is zaterdagavond. En volgende week woensdag zijn die verkiezingen waar het allemaal om gaat, de gemeenteraadsverkiezingen. Kortom, aanstaande zaterdag allemaal kijken en aanstaande woensdag allemaal stemmen. Tot ziens.